En waar ik niet zo op gelet had, was eigenlijk dat de hele tweede helft van het boek, die bestond uit wat je voor ziektes kon krijgen van het seksueel verkeer. De SOA's. Met plaatjes erbij. Oh, dus de ziektes werden als plaatjes. Ja. Met verschrikkelijke plaatjes, werkelijk. Het Verlossum, kunt u mij horen? De kerstvakantie die is begonnen, dus staat Maarten Verossum de podcast in deze aflevering helemaal in het teken van boekentips. Wat kun je lezen tijdens de kerstvakantie? Nou, onder andere het boek van Richard Overy. Die bij mij al een grootse reputatie gevestigd had. Ik heb van Richard Overy een fantastisch boek gelezen. Dit boek over de Tweede Wereldoorlog als Imperial War is een flinke zit. Het is tegen de 900 pagina's. Met een zeer aanzienlijke informatie dichter. Maar goed, Richard Overy heeft ook een fantastisch boek geschreven, wat eigenlijk in een nutshell een belangrijk probleem aanpakt. Nou ja, nutshell, het zal 300, 400 bladzijden hebben. Why the Allies Won the War. Want dat is een... Kijk, altijd als het over de Tweede Wereldoorlog gaat, is dat... Ja, dat we gewonnen hebben is eigenlijk vanzelfsprekend. Maar hoe vanzelfsprekend is het eigenlijk dat we gewonnen hebben? Nou, hij legt uit dat er wel momenten zijn geweest dat het er omspande. Uiteindelijk is dat allemaal goed gekomen en hebben we de Tweede Wereldoorlog gewonnen. We moeten ook daarbij natuurlijk gunnen aan de Sovjet-Unie, laten we eerlijk zijn. Het Rode Leger heeft de Duitse Weermacht verslagen aan het Oostfront. Daar hebben we het al een keer eerder over gehad. Nou, dat boek van Richard Overy, dat boek Why the Allies Won, dat legt dat allemaal op een bijzonder heldere en voortreffelijke wijze uit. Noem eens iets. Eigenlijk is een van de allerinteressantste punten is de oorlogsproductie. Terwijl Duitsland meer staal maakt dan de Sovjet-Unie. Terwijl Duitsland in allerlei opzichten technologisch beter functioneerde dan de Sovjet-Unie. Slaagt de Sovjet-Unie er in 1942 toch in om veel meer bruikbaar oorlogsmateriaal te maken. Omdat eenvoudigweg de mobilisering van die economie, van die hele samenleving, op een heel ander niveau stond dan de Duitsers. De Duitsers zijn daar tenslotte ook wel ingeslaagd, maar toen het te laat was. De Duitse oorlogsproductie bereikt zijn top in het najaar van 1944. Nou ja, dan is het dan wel duidelijk hoe dat verhaal gaat aflopen natuurlijk. Moet je wel een echte illusionist zijn, wil je nog geloven in die zaak. Hij heeft een heel aardig boek geschreven waarin dit nader wordt uitgelegd over de Rusland in de Sovjet-Unie in de Tweede Wereldoorlog. En een veel kleiner boekje, maar ontzettend nuttig en informatief om te lezen over de Battle of Britain. Over de, laten we zeggen, de luchtslag boven Engeland in 1940. Die uiteindelijk geëindigd is in een padstelling. Maar omdat de Duitsers er niet in slagen om de superioriteit in de lucht boven Zuidoost-Engeland te verwerven, was natuurlijk ook het hele idee dat ze daar een invasie zouden uitvoeren. Dat was volstrekt onuitvoerbaar. En dat was het plan Zeeleeuwen, maar daar is het ook nooit van gekomen. Ook, dat is een heel klein boekje, dat kan iedereen met vrucht, kun je meteen al een beetje... Beetje beginnen met lezen, zou ik maar zeggen. Hij heeft nog allerlei andere dingen geschreven over Hitler en Stalin en van alles en nog wat. Maar goed, nu dit boek, Blood and Ruins. Je had genoeg tijd natuurlijk om dat allemaal te lezen. Ik had genoeg tijd om dat allemaal te lezen. En toen, als je maar bezig bent, lees je maar lekker door natuurlijk. Dan denk je, een paar andere dingen kunnen wel even wachten. Dit is allemaal hoogst interessante stuff die ik hier te lezen krijg. Dus hij legt uit dat die, laten we zeggen, dat die drie naties, die ook zijn ook gezamenlijk opgetrokken. Niet dat ze elkaar echt serieus hebben kunnen helpen, maar toch. Ze hebben tenslotte gezamenlijk een verdrag gesloten. En zij daagden de bestaande orde in de wereld, daagden zij uit. Dat wordt allemaal prima beschreven. Kijk, als je al een hoop weet van de Tweede Wereldoorlog, staan er allerlei dingen in die je wel wist. Maar er staan ook allerlei hoogst interessante dingen in die ik eigenlijk helemaal niet wist. Doe nog eens een feitje. Ja, en een bijzonder aardig feit was, mijn vaste overtuiging was, ik heb het ook wel eens ergens geschreven, dat de Engelsen eigenlijk de radar hadden uitgevonden.
He, de radar is, iedereen weet hoe radar werkt, hopelijk. Je stuurt een elektronisch signaal uit en dat botst op iets. En ja, dan krijg je het signaal weer terug en dan kun je zien. Precies. Heb je ook verteld in onze podcast over, die stonden bij Londen precies, volgens mij, hè? Ja, precies. Al die radarmasten waarmee ze dus de Duitsers in ieder geval iets langer van tevoren konden zien aankomen. Maar het is helemaal niet zo dat de Engelsen dat uit hebben gevonden. Dat was eigenlijk op dat moment een heel brede technologie, in de zin dat ook de Duitsers en de Amerikanen en Jan en Alleman werkten aan die technologie. Het is wel zo dat de Engelsen op een goed moment een belangrijke doorbraak wisten te vinden in die radartechnologie, maar dat het zo breed gedragen werd dat het helemaal niet een specifiek Engelse uitvinding was, hè, wanneer meneer Watson, dat wist ik nou bijvoorbeeld helemaal niet. Hij legde ook nog eens heel aardig uit dat veel van die, dat is een vrij sterk verhaal, ik heb nooit gelezen, dat de Amerikanen de kwestie van de tank, de kwaliteit van de tank, dat speelt in alle geschiedenissen van de Tweede Wereldoorlog, speelt dat een belangrijke rol. En het is algemeen bekend dat de Amerikaanse Sherman tank, die in zeer grote aantallen gebouwd is, algemeen werd beschouwd door de deskundigen als een waardeloze tank. Maar ja, dat was steeds het sterke punt van de Amerikanen. Dat was misschien een waardeloze tank die iets vaker getroffen werd. Wat was dat? Dat is ook weer de omschrijving. Een leuk graf voor 7 personen. Dat is vrij triest. Sorry, we mogen natuurlijk niet om lachen. Die arme jongens die in dat stomme ding zaten. Hij was nogal hoog gebouwd. Maar goed, die Sherman, die deugde niet. Maar de Amerikanen bouwden dan, 60.000 van die dingen of zo. 50.000. Dus het getalsmaten. En algemeen werd de meest effectieve tank van de Tweede Wereldoorlog, dat is de zogenaamde T-34. Dat is een Russische tank. Eigenlijk een goed geslaagd compromis tussen flink gepantserd, maar toch niet te veel, niet te zwaar en ook weer niet te licht. Net precies in het midden. Want de verleiding bij tankbouwers is altijd om ze steeds zwaarder en groter en zwaarder bepantserd te maken, met als gevolg dat het tenslotte een soort van traag zich voortslepende reuzen zijn. De beste tank, dat is ook iedereen het over eens. In de Tweede Wereldoorlog was de eerste Duitse pantertank en vervolgens de Tigertank. Ja, je zult zeggen, god, is dat niet dezelfde serie als die ons tenslotte de Leopard heeft opgeleverd? Ja, zo is dat inderdaad. Vind ik ook wat van die Duitsers zo opmerkelijk dat ze gewoon die benaming zijn, dat hebben ze gewoon doorgezet na de Tweede Wereldoorlog. Want ja, de Leopard is van ver na de Tweede Wereldoorlog. Dus de Tiger, de Panther en de Tiger, zeker de Tiger, die wel wordt breed beschouwd als de beste tank van de oorlog, waar je tegelijkertijd eigenlijk niet zo verschrikkelijk veel aan had. Hij was ontzettend groot en zat helemaal ingewikkeld in elkaar. En hij was bepaald niet storingsvrij. En als er iets mis was, dan moest hij terug naar Duitsland. Dus dan moest hij op het spoor, want dat ging allemaal per spoor. Moest hij naar Mannesman ergens in het Roergebied, moest hij gerepareerd en dan weer op het spoor terug naar Rusland. En ook het aantal wat gebouwd is eigenlijk uiteindelijk vrij beperkt geweest. Maar technisch gezien was het een meesterstukje. Hè? Zoals vaak Duitsers technisch gezien een meesterstukje afleveren. Maar ja, als het niet in grote aantallen gebouwd wordt en zo, dan heb je er nog niet zo verschrikkelijk veel aan. Hè? Kijk, de beste pistoolmitrailleur ter wereld is leuk als je die hebt. Maar als de wederpartij een iets mindere pistoolmitrailleur heeft, waarvan hij alleen 100 keer zoveel gemaakt heeft, dan begrijp je wel hoe de verhoudingen ongeveer liggen. Ik overdrijf de cijfers een klein beetje. Waar zijn we nu gebleven? Bij de tank. Ja. Nou goed. Je begrijpt dat de westelijke geallieerden gefascineerd werden door de vraag, wat is er nou zo goed aan die T-34? En op een goed moment krijgen de Amerikanen opgestuurd een T-34 tank. En die hebben ze helemaal geëvalueerd. Die bleek qua assemblagekwaliteit echt
waardeloos te zijn. Of die Russen dat nou expres hebben gedaan, dat weet ik niet precies. Maar nou, ik geloof dat ze er 365 kilometer mee gereden hebben. En toen gaf hij volledig en totale geest. Dus dat is een... Hè, dus ja, ze bouwden wel ontzettend veel van die T-34's. Maar de kwaliteit was twijfelachtig, laten we het zo formuleren. En dat valt je op bij allerlei wapens, dat je denkt van nou, je zou aan de moderne consument zou het niet geleverd kunnen worden, want de kwaliteit was toch wel erg magertjes. Je hebt het wereldberoemde verhaal natuurlijk van de bouw aan de lopende band van de B-24 Liberator, een zware Amerikaanse bommenwerper, die is daadwerkelijk gebouwd aan de lopende band. Door Ford. Maar een vliegtuig heeft, als ik het maar goed begrijp, een auto heeft zo'n 5000 onderdelen, maar een vliegtuig kan wel 100.000 onderdelen hebben. Je begrijpt hoeveel complexer het is om dat ding aan de lopende band te bouwen. En dat beschrijft overigens bijzonder, ja, komisch. Ik vind langzamerhand wel erg veel komisch, maar hoe lastig het was om dat ding, laten we zeggen, aan de lopende band gebouwd te krijgen. En tenslotte is het ze gelukt. En dan sluit hij af, dat is overzichtelijk. Maar ja, toen was de B-24 ook meteen totaal verouderd. Dus dat is dan wel weer, nou ja. Wat hebben we nog meer voor? Nou, het zo waren het ene interessante verhaal na het andere. Het is gedetailleerd. Je moet echt lol hebben in dit soort van beschrijvingen. En in hoe dat in werkelijkheid ging. Maar dus, nogmaals, er stond ook dat de Duitsers bijvoorbeeld, afgezien van de duikboot tegen de scheepvaartverkeer tussen Engeland en de Verenigde Staten, enorm veel schepen uitgeschakeld hebben met relatief traag vliegende bommenwerpers. Dat wist ik bijvoorbeeld ook weer niet. En dan wel Fokker, Wolf, zus en zo. En waar haalt hij zijn kennis vandaan? Schrijft hij dat ook op aan het einde? Ja, er zit een gigantisch notaapparaat erbij. Ja, hij is de man voor de Tweede Wereldoorlog. Maar ik wil maar zeggen, als de luisteraars die vaak toch iets te lezen willen hebben, hier heeft u een boek waar u de hele kerstvakantie mee aan de slag kunt. Ik heb het nog niet helemaal uit. Eventueel wil ik, als er nog andere opmerkelijke details komen, wil ik daar nog wel eens iets over zeggen. Ik ben ergens een driekwart of zo. Er zijn veel liefhebbers van de geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog. Dit is voorlopig het definitieve standaardwerk over de Tweede Wereldoorlog. En hoeveel lees je dan op een dag? Nou, dat hangt heel erg af van de dag. Als ik bijvoorbeeld de hele middag door moet brengen met de gelul voor de podcast, dan is het weer wat minder. Ik moet natuurlijk 4 morgen de Sinterklaas, die vertraagd is geraakt door mijn corona. Dus ik moet vanavond moet ik gedichten typen. Dus ik knijp al in mijn handjes als ik vandaag 40 pagina's haal. Is dat veel? Lijkt me niet zoveel. Nee, dat is niet zoveel. Maar je moet goed lezen. Kijk, je kunt er zo diagonaal overheen. Oh ja, dat is waar ook. En dan diagonaal de volgende pagina. Ik kan me voorstellen dat jij dat doet, omdat je ik weet al zoveel. Ik lees eigenlijk vrij. Ik lees traag en gedetailleerd en ik zet streepjes. Ik lees weliswaar digitaal, maar in het Kindle, de Kindle-app, zoals dat heet, kun je streepjes zetten van verschillende kleuren. Dat is ook heel fijn. En dus heb je dan op een iPad of op je computer? Op een grote computer. Dus je zit achter je computer een boek te lezen? Altijd. Ik lees altijd. Dat is toch niet fijn? De romans waar we het over hebben, die heb ik ook gewoon achter de computer gelezen. Maar dan zit je in een soort van werkhouding een boek te lezen? Nee, heerlijk. In mijn bureaustoel. Niks is erger dan op die bank zitten. En als je op de bank zit te lezen, je weet dat je als je bejaarde overeind wil komen, dat is een gruwelijke, pijnlijke, vernederende worsteling. Omdat die banken allemaal veel te diep zijn. Nee, het is in een fijne, comfortabele bureaustoel, dat is een zegen op aarde. En bovendien zit je dan achter je bureau, dus je kunt ook wel eens even iets opschrijven. Je kunt mogelijkheden lezen. Ja, en hoe is dat eigenlijk met je eigen boek? Want die uitgever zal... Ja, dat is natuurlijk even een punt. Want eerst was ik enorm gehinderd door de verbouwing en het feit dat ik 3 weken elders heb gewoond. Terwijl die verbouwing plaatsvond. En toen was het allemaal nog niet klaar. Ik was thuis, toen kreeg ik corona. Dus mijn eigen boek is in de afgelopen maand niet opgeschoten. Hoe pijnlijk dit ook mogen klinken. Ook iedereen die het reeds in grote aantallen bij de boekhandel heeft besteld. Sorry,
Is dat al gebeurd? Nee, ik heb geen idee. Dit verzin ik er even bij. Ik zag van de week het boek van jou, De Draagbare van Rossum. Ja, dat bestaat ook. Daar heb ik wel eens vaker reclame voor gemaakt. De Draagbare van Rossum. 2016 heeft, volgens mij. Heeft een enorm aantrekkelijke. Want er staat heel veel teksten in. En het kost toch maar 16 piek of zo. Maar het heeft ook zo'n handtasvorm. Ja, dat is daarna is er nog weer een nieuwe Draagbare van Rossum verschenen. Ja, maar beide edities, daar staat ontzettend veel in voor een relatief heel schappelijke prijs. Was iemand die vroeg zich af waarom Lubach daar het voorwoord heeft geschreven? Ja, dat heeft de uitgever heeft dat gevraagd. En Lubach heeft dat gedaan. En dat misschien wel omdat ik ooit, toen Lubach nog iets minder beroemd was dan hij nu is, zijn roman over Willem de Vierde aan heb aangeboden. Met een praatje, zou ik maar zeggen, in een boekhandel in Amsterdam. Ah, oké. Okay. Er waren ook mensen die dachten, misschien is het om Van Rossum ook bij een wat jonger publiek onder de aandacht te brengen. Maar dat weet ik dan niet dat ik weet. Niet dat ik weet. Ik bedoel, kijk, boeken, waarom mensen boeken kopen, blijft tot de dag van vandaag een enorm raadsel. He, want je weet dat fantastische boeken voor geen meter verkocht worden. En dat sommige boeken die plotseling om raadselachtige redenen door iedereen gelezen worden, dat komt regelmatig voor. Niemand weet waarom dat zo is. Ja, en als je het uit hebt. En dan verkoop je dan meteen 200.000 of zo. Ja, wat natuurlijk in een land als Nederland relatief heel veel is. En als je het uit hebt, ja, dan kun je er in principe niks meer mee, want dan kun je het weggooien. Of weggeven. Ja, dat is ook het grote voordeel van digitaal lezen. Ik lees alles digitaal in principe. Ja, het woord weggooien zie je niet op zijn plaats. Het is een heel klein filetje natuurlijk. Ja. Is dat verrassend hoe klein een boekenfile eigenlijk is. Ja. Overigens, de live. Ook als je het inlaat, druk je op een knop. Ik moet zeggen, die met die bladden en hoens, dat duurde wel even voordat dat ingeladen was. Ja. Heb je ook nog genetflixt? Ik probeer steeds te netflixen, maar. En dan begin ik aan zo'n film en dan na een kwartiertje dacht ik al, wat had ik nu ingedrukt, geloof ik, hoe heet het, The Seven Samurai, zo'n Amerikaanse remake van die film van Kurosawa. En dan zit ik een kwartiertje te kijken en dan denk ik, nee, hier gaan we niet mee door. Dus dan meestal eindig ik dan. Gisteren ben ik geëindigd met nog een kwartiertje, iets over de Stille Oceaan, met Inca-resten, Inca-tempels in Peru. Dat vind ik dan wel fantastische complexen waar ik eigenlijk nooit van gehoord had. Dat vind ik dan eigenlijk interessant. Het is verschrikkelijk met die speelfilms, maar op een of andere manier het dringt niet zo snel tot mij door of het leuk is, ja of nee. Dat ik eigenlijk al afhaak voordat ik uitgekeken ben. Ja, ik zit nu Clickbait te kijken. Wat kijk je? Clickbait. Dat is een man die zit met een bord op YouTube in een livestream. En dan staat op het bord, bij 5 miljoen views ga ik dood. En dan gaan ze natuurlijk die man proberen te zoeken. En ook waarom hij dat bord in zijn hand heeft. Daar draait het een beetje om. Een bijzonder onwaarschijnlijk scenario, mag ik wel zeggen. Ik heb het een beetje gezien met drama. Misschien is dat het ook wel. Ik ook wel met Netflix hoor. Ja? Ja, op een gegeven moment, je zit iedere keer te kijken en dan precies wat jij zegt, dan denk je na 10 minuten, nee, dit is toch niks. Ja, een documentaire van een uur over het Bayerische Wald bekeken. Ja, dat vind ik dan allemaal leuk, met die herten en die beesten die daar in het bos lopen en zo. Dat vind ik, ja, maar dan zoek je ook eens even op, hoe zit dat, en je kunt dat dan vinden. Kijk, de klassieke film is toch net iets te veel, hangt die van clichés aan elkaar. He, van die cliffhangers en zo. En je weet, het eindigt vaak in oude fabrieksgebouwen waar dan nog een langdurige achtervolging plaatsvindt. Waarbij tienduizenden kogels verschoten worden die niemand raken. Dus ja, het is een beetje. Ik ben bedorven, denk ik. Ik moet ergens iets vinden wat mij. Een enkele maal word ik getroffen. De Crown is in, heb ik al gezegd. Ja. Daar heb ik met het grootste genoegen heb ik daarnaar gekeken. Ik verheug me al op de laatste aflevering die nog moet komen. Maar misschien moet je gewoon Omroep Max aanzetten. Die hebben allemaal leuke programma's voor jouw doelgroep.
Oh ja, welke dan? Bed and Breakfast. En dan gaan ze... Bed and Breakfast, ja. Nou, of hoe heet dat programma ook weer? Ik heb al eens vaker gereflecteerd over Omroep Max. We zijn er bijna. Dat is ook zo'n programma. Ik vind dat Omroep Max heeft een fantastisch vermogen om volkomen, schijnbaar volkomen onbenullige dingen om te zetten in televisieprogramma's. Die een enorme kijkdichtheid hebben. Echt dat je denkt, hoe is het mogelijk? Dat is niet zo moeilijk. We zijn er bijna. Ik bedoel, veel surfer dan dat programma kun je het niet krijgen. Maar er kijken wel, ik geloof een miljoen mensen naar, of 1,5 miljoen. Ja. Dus ik ben een bewonderaar van de programmeerintelligentie van Omroep Max. Maar jammer genoeg is het voor een kijkersmarkt waar ik absoluut niet bij maar zo hoor. Moeilijk is het toch niet, maar het zijn allemaal oude mensen die naar de NPO kijken. Zijn mensen die ja, zijn al overleden, ook, die ik kijken ik ben nog ook heen. Enorm oud, maar heb ik niet al vaker gezegd, heb ik niet die Stephen Fry geciteerd? Making TV is great, looking at TV is terrible. Nee, dat kan me niet herinneren. Oh. Oh, een leuk citaat. Iemand zei dat tegen mij. Ja. Ben vergeten wie. Maar De Slimste Mens is ook een hit, omdat heel veel bejaarden naar kijken. Die dat ja, fantastisch vinden. Ja, ik juich het van harte toe als die mensen daar een nuttige avond mee hebben. En als ze bovendien natuurlijk mijn ontzettend intelligente opmerkingen te harte nemen. Die worden er altijd uitgeknipt. Voor een belangrijk gedeelte worden die eruit geknipt, ja. Je moet zeggen dat ze dat even op een aparte plek zetten, dat we dat allemaal kunnen terugkijken. Hebben ze ook wel eens een keertje gedaan, maar daar werd niet naar gekeken. Dat doe je in de nacht of zo. Misschien dat nog wel een leuk idee is. Eén belangrijk ding nog. De live podcasts, die stonden op 5 januari. Iedereen die daar een kaartje voor heeft gekocht, heeft als het goed is nu bericht gekregen dat het verplaatst is naar, uit mijn hoofd, 21 februari. Ik heb het wel opgeschreven volgens mij. Ja, dat is wel belangrijk. Niet dat... Ja, mail me nog voor alle zekerheid even, want het is... Dus 21 februari. Ja, want ook al mijn andere lezingen voor de... Precies. Over de geopolitiek en zo. Ik zal je dat nog even mailen voor de zekerheid. Niet dat dan iedereen daar zit en dat wij dan niet zijn. Dat wordt mijn nieuwe boek. Geopolitiek is wezenloos gelul. Groosraam. Een groosraam. Je moet eerst even dat andere boek afmaken, toch? Ja, joh. Zeg dat wel. Ja. En ik ben eigenlijk pas halverwege, schat ik ongeveer. Eens eventjes kijken wat we hier... Oh, dit is een hele lange vraag. Die ga ik niet voorlezen. Sorry, Tijmen Rogema. Dit is een hele lange vraag die hier wordt gesteld. Ja. Beste Maarten, samen met mijn man luister ik naar de podcast, vaak met een glimlach. Oh, jammer dat we niet meer hebben gehoord over de Vietnamoorlog. Ja, hebben we toch gedaan of niet? Ja, er is nog één elementje wat misschien nog wel goed is om daar te zitten. Daar is namelijk toen Nixon ging onderhandelen, zijn er ook in het geheim onderhandelingen gedaan, hè? Nou ja, Kissinger heeft de boel geflasht op een schandelijke manier. Achter de rug van anderen om, heeft hij eigenlijk laten weten aan die Zuid-Vietnamese regering, joh, als wij winnen, dan ziet het er heel anders uit. Dus waardoor natuurlijk die onderhandelingen die door Johnson waren gestart, die gingen nergens heen. Maar er waren toch ook geheime onderhandelingen onder water waar niemand iets van wist? Dat is mogelijk, maar maar het feit is dat Kissinger dus via liet weten, joh, als Nixon gewonnen heeft, dan zijn er andere proposities. Maar goed, we hebben het wel gezegd natuurlijk. In feite had Nixon... toen hij aan het bewind kwam, we zitten aan het begin 69 natuurlijk, hadden ze gewoon de zaak moeten beëindigen. Wat er tenslotte uitgerold is met het vredesakkoord van 73, Peace with honor. Was geen haar beter. Ja. Nou, dan gaan we eens eventjes naar deze dame. Een hele goede middag Maarten en Tom. Dit is Esther Simons uit Groningen. Ik heb een vraagje over podcast 97, Duurzaam Gelul. Hierin vertelt Maarten namelijk dat hij vroeger wel eens naar een bibliotheek ging in Wageningen. En dat hij daar graag een educatief seksboek wilde lenen. Maar mevrouw Dijkstra had gezegd, die mag u helemaal niet lenen. Die mag u helemaal niet lezen van uw moeder. En toen zei Maarten, nou, belt u mijn moeder maar op. Vervolgens wijde Maarten helemaal uit over de eerste telefoons. En dat hij heel zakelijk gesprekken moest voeren via de telefoon. Kort en bondig. Zus en zo, laat kom ik met de trein. En ophangen. Maar Maarten is daarna helemaal niet meer teruggekomen op die enorme cliffhanger. Wat gebeurde er dan met dat seksboekje in de bibliotheek met mevrouw Dijkstra? Maarten, vertel, hoe ging dat verder? Ja, dat is heeft u uw moeder opgebeld? En toen? Dat is een heel bedankt, interessant goedjes, Esther.
Mijn moeder kende mevrouw Dijkstra wel, of omgekeerd, net hoe je het wil. Ja, Wageningen was klein in die jaren. Dus Dijkstra belt mijn moeder op en mijn moeder zegt van ja, nee, hij mag alles lezen wat hij wil. Nou, prima, dus ik ga met dat boek ga ik naar huis en dat gaf inderdaad de praktische voorlichting. Maar dan moet ik er direct bij zeggen, dat het was een beetje een Duitser serieus boek, weliswaar in het Nederlands natuurlijk, maar ja. Toch. Het was ook volgens mij van een Duitse auteur. En waar ik niet zo op gelet had, was eigenlijk dat de hele tweede helft van het boek, die bestond uit wat je voor ziektes kon krijgen van het seksueel verkeer. De SOA's. Met plaatjes erbij. Oh, dus de ziektes werden als plaatjes? Ja. Met verschrikkelijke plaatjes, werkelijk. Wat voor plaatjes waren dat dan? Ja, gruwelijk over de druipers en allemaal dat soort van dingen. En hoe dingen. Werd dat dan getekend? Niet getekend, maar allemaal kleurenfoto's, joh. Zou zeggen van verschrikkelijk dat. Ik heb eigenlijk, toen had ik dat boek eens gelezen, wat zal ik geweest zijn, een jaar of 14, 15 of zo. Dat ik dacht, nou, ik weet één ding zeker, ik word monnik. Hè? Ja. Ik ga hier niet aan beginnen, want als je ziet wat je kan overkomen, niet waardoor het seksueel verkeer, dat is zo gruwelijk. Het zag er zo eng uit allemaal, dat ik denk, oh, dit boek moeten ze breed verspreiden, dat zal vanzelf leiden, nietwaar, tot een volledige stop op het seksueel verkeer. Ja, dat is het verhaal. Dus ik heb het de week daarna weer teruggebracht. Ja, dat zijn die educatieboeken rondom seks. En inderdaad, daar is niets aan seks en zo. Man, wat werd je daar somber van, zeg. Ja. Ik denk, nou, liever maar niet als het zo afloopt, dan maar niet. Ja. Rick van Weers, die stuurt niet echt een vraag, maar meer een plaatje. Kijk, daar zit jij op een bankje. Oh ja, dat is in de faculty club. En dan staat bij, Maarten van Rossum kaast jou de Jonko. En dan heb jij een enorme sigaar heb jij vast. Een sigaar, dat is allemaal montage. Dat is een flauwekul. En het is geen vraag, zegt hij, maar ik vond dit wel een prachtige afbeelding. Maarten zou het vast geweldig vinden, zegt Rick. Ook. Oh. Ja, ik ben heel... Oh ja. Ik ben enorm tegen die deepfakes, tegen die allemaal even... Heb je die van Bram Krikke gezien, waar jij in de... Ja, in dat autootje met je broer. Ja. Ja. Maar waar is dat vandaan? Nou, Bram wil ik het nog eventueel vergeven, maar in principe ben ik tegen deepfake. Oh ja, je kunt je er totaal niet tegen verweren. Nee. Ja, als je... Er was ook zo'n deepfake van commentaar van mij op het Songfestival. Ja, het zag er heel realistisch uit allemaal. Terwijl ik heb nooit van mijn leven iets... Ja, ik heb er wel eens iets over gezegd. Dus het was van Comedy Central. En die jongen heeft nog een bericht gestuurd. Die zei, zou je dit eens aan Maarten willen laten zien wat je ervan vindt? Hebben we het eerder ook over gehad, inderdaad, ja. Oh. Maar het was wel, zeg maar, het was inderdaad... Je zet mensen op het verkeerde been. Maar het was wel, ik vind het intrigerend hoe ze het maken. Want het is zo echt... Ja, deepfake is doodeng spul. Want je kunt natuurlijk enorm misleiden in beelden. Ja, want je had het over de borsten van Chantal Ja, Janssen. Precies, ja. Vond je dat in dat autootje wel grappig gedaan? Want jij reed iemand omver op een fiets... Nou, ik reed niet, hè. Mijn broer reed. Ja. Ik had hem tegen Vicente gezegd, ik moet gaan rijden jij maar, want dit is zo'n klote autootje, daar ga ik niet in rijden, nou. Maar wat dus echt was, is dat jij in dat autootje wel zat? Dat is een echt beeld? Ja, dat is dat. We hebben toen daar, dit was in Leipzig, het was hartstikke duur om zo'n min of meer goed rijdende Trabant te huren. Dat ding reed echt onmogelijk. Ja. Een takkenherrie dat hier dat aan het zeggen. Maar dat commentaar, wat is ook wel echt jouw stem? Ja, dat was, maar dat was ook terecht. Want ik was een enorme fietsers. Want Vincent moest een soort zijweggetje uit. Waar allerlei fietsers waren. En, nou ja, dat ging mij al snel enorm irriteren allemaal. Ja, ja. Even kijken. Oh, dit hebben we dus gehad, het plaatje. Nou, doen we nog één vraag. Zou Maarten wat over Napoleon kunnen vertellen? Daar hebben we het over gehad, deze man. Mark de Knok. Even terugkijken in het lijstje. Er is een podcast die heet Napoleon. Daar gaan we het helemaal over Napoleon hebben. En ook het vergelijk tussen Napoleon en Rutte hebben we toen besproken. Dus, oh, dat is een heel opmerkelijke vergelijking. Dat is echt... Maar ja, dat is nog echt... Dat is niet eens appels en peren vergelijken. Dat is eigenlijk de mooiste vruchten ter wereld vergelijken met rotte radijsjes. Weet je nog wat de vergelijking was? Ik heb geen idee. Nou, dat ze alle twee niet wisten wanneer je moet stoppen. Ah. En dat leiders daar wel vaker last van hebben. Ja, dat is zeker een feit, ja. Het is ook natuurlijk hartstikke moeilijk om op tijd te stoppen.
Nou ja, God, Napoleon is min of meer gedwongen. Die heeft natuurlijk die ongelukkige veld toch naar Rusland is die begonnen. En dat is volstrekt mislukt. Even kijken. Ik zit nog eventjes één vraag te zoeken. Er is iemand die luistert ook tijdens het postbodewerk. Ook leuk. Heren, gefeliciteerd met jullie 100ste podcast. Ik mag altijd met groot plezier luisteren. Als mede naar alle colleges die op YouTube van Maarten Verossum te vinden zijn. Ik heb nog wel een verzoek voor een onderwerp. En dat mag voor mij een best uitgebreid onderwerp zijn. De Vietnamoorlog. Hoe dat tot stand is gekomen. Hoe die verlopen is. En wat de gevolgen daarvan zijn geweest. Zou ik erg leuk vinden. Alvast bedankt. Goed, Gert-Jan. Dat hebben, we dus dat hebben we gedaan dus. Ik weet niet, Gert-Jan was zeker ziek of zo. Ja. Die heeft dat gemist. Ja. En of je nog een keer over de kredietcrisis iets wilt doen, dat vraagt ook iemand. U heeft al een interessante lezing over het kapitalisme, maar zou je ook de kredietcrisis nog eens een keer willen doen? Dat wil ik wel doen. Ik wil die kredietcrisis wel een keer behandelen, ja. Tom K. Die we gewoon volledig aan onszelf te wijten hebben gehad. Ja. Dan heb ik aan de vergaande liberalisering van de financiële markten. Ja. Waar ook al uitgebreid voor gewaarschuwd is door Jan Alleman, maar niet, hij is niet opgelet. En, ja, daar kunnen we iets over zeggen, ja. Oké, nou, dat is voor de volgende keer. En ik denk ik heb vaak genoeg gezegd dat onze bankdirecteuren een heel wat ernstige bedreiging zijn, en zeker waren voor onze samenleving, dan die jihadisten waar we ons altijd over opwonden. Nu zijn de regels wel echt versterkt, verscherpt, hè? Dus ze zijn er nu wel heel streng. Ik heb er nog niet zo verschrikkelijk veel vertrouwen in. Als je een bankrekening aan wil maken, ik weet niet wat je allemaal moet inleveren. Nog steeds is naar mijn idee de financiële sector veel te groot. Veel groter dan die eigenlijk zou moeten zijn. Hmm. Nou, gelukkig. Het is een dienstverlenende sector en daar wordt op allerlei manieren, op allerlei rare manieren, vaak nog op vunzige manieren geld verdiend. Denk aan Goldman Sachs, niet waar? Een van de meest briljante criminele organisaties ter wereld. En in Nederland is het toch wel teruggedrongen? Ja, in Nederland hebben we er wel iets meer aan gedaan dan elders, maar het nog steeds. Er zijn allemaal steeds hele rare praktijken mogelijk in de beurshandel. Ja, ik vind wat Ali Niknam doet wel interessant met Bunk. Ja, dat zeg maar niks. Daar heb ik me nooit in verdiept. Dat is een online bank, dus dat is niet echt een fysiek kantoor. Dus alles is online, dus alles gaat via een app. Ja, daar word je ook wel eens een beetje dol van de app. Hè? Ja, die app. Ik heb ook zo'n ING-app. Die ING-app weet dus niet wat er op je rekening staat. Hè? Met als gevolg dat je dat ook dat gezeik over de daglimiet... Hè? Die kun je wel iets ophogen als je wat groter bedrag wil doen. Maar na enige tijd vervalt die weer, dat vergeet ik dan altijd. Dus dan heb je al die rommel ingevuld en dan zegt hij, ja, uw daglimiet is 7,50. Nou ja, dat is nou, verzin ik nou even. Maar goed, ze zou toch een systeem moeten kunnen ontwikkelen waarbij niet waar het zichtbaar is dat je heel makkelijk dat die overschrijving kunt doen. En dat ze er niet, nou ja, hoe dan ook. Ik heb dus dat en dan denk ik ook wel eens, wat zijn we daar nou eigenlijk precies op vooruit gegaan? Vroeger, je weet, vroeger had je zo'n langwerpig boekje. Ja. En dan moest je dan je overschrijvingen. Nou, dat leidde toch afschuwelijk? Nee, dat ging allemaal hartstikke snel. Ik deed dat één keer per maand. Dan stopte je al die papiertjes, die stopte je in een envelopje. Dat ging naar het Girokantoor in Arnhem. En dan kreeg je twee keer per maand, volgens mij, kreeg je een keurig geprint overzichtje. Daarvoor had je een speciaal mapje, daar deed je het in. Hoe lang duurde dat voordat dat overgeschreven was? Weet ik veel. Nu is het ook, daar zit nu ook vertraging in. Nee, hè? Je hebt instant. Dus het is, je drukt op de knop en het is gedaan. Volgens mij is dat niet zo. Maar goed, ik dacht dat ze nog steeds een soort pauze. Hè, je begrijpt hoe interessant het is om daar een wat langere pauze te organiseren bij overschrijvingen. Want dat geld kun je ook weer gebruiken natuurlijk. Ja. Maar goed, ik of we daar nou op vooruit zijn gegaan. Ik zou zeggen, nou nee. De fout ja, ik kan nu met mijn telefoon kan ik jou dadelijk een bedrag overmaken. Een dat tikkie. Is waar. Nee, een tikkie, dat doe ik niet aan. Hè. Ik weet niet of je bekeken hebt, niet waar, hoe makkelijk dat daarmee gerommeld kan worden. Doe nooit iets financieel met chatten of met... Het is niet zo dat als jij bij de slimste mensen lunch hebt betaald, dat je dan Philip een tikkie stuurt? Het fijne bij de slimste mensen is dat we daar nooit lunchen, want we beginnen pas om 1 uur. En dat het diner, komt voor kosten van KRO en NCRV. Is bij de publieke omroep nooit zo goed, hè? Nou, ik moet zeggen, het was vroeger werkelijk abominabel slecht. Toen we begonnen met de slimste mensen, nou en dan was dat 2000. Wat kreeg je dan?
Ja, die maaltijd, die avondmaaltijd, dat was echt verschrikkelijk. Maar tegenwoordig valt het best mee, hoor. Er zijn wel avonden dat ik het wel lekker vind. Ja, biefstukjes en zo. Bijvoorbeeld. Oh ja? Nou ja, die biefstukken zijn te groot, dus die laat ik altijd door midden snijden. Maar... Oh, oké. Okay. Waarbij je altijd afvraagt, wat zou er met die andere helft gebeuren? Maar goed. Ja, ja. Grote stukken vlees, dat is aan mij totaal niet besteed. Maar met die boekjes trouwens, hè, mijn oma maakte dan wel eens een fout. En dan stond het op een verkeerde rekening als je het een verkeerd nummertje invulde. Nou, nu net zo goed gebeuren. Nee, nu controleert hij dat toch? Nou, soms wel, maar daar kun je ook heel makkelijk een vergissing maken. En je hebt dus dat gedoe met hoe heet die chatprogramma's. Hè, waar mensen dan dus oplichters die sturen dan van, oh, het Marietje... Ik ben net mijn portemonnee verloren en ik moet 700... Nou ja, ik weet niet of je die verhalen wel eens leest, maar dat loopt in de tienduizenden per jaar. Ja. Dat kan allemaal omdat het allemaal zo makkelijk is. Ja, ja. Goed, jij gaat gedichten maken. Ik heb ze gemaakt, moet ze nog overtypen. Oh, dat is makkelijk. Dan ben je snel... Nou ja, dan... Ik hoop dat de printer het doet. Nee, mijn printer doet het niet. We hebben deze zaak al regelmatig besproken, ja. Maar mijn provider, op zichzelf een prima provider, Access for All, heeft op een goed moment besloten, zonder mij daar ook maar in de verste verte over te informeren, nou, wel over te informeren, maar niet te vragen of ik daar wel een voorstander van was, dat al mijn mail zou automatisch versleuteld worden. Encrypted. Encrypted is het woord, maar versleuteld is gewoon een Nederlandse woord. En dat op het moment was, dat moest je dat ook doen. En ja, vanaf dat moment zegt mijn printer dat hij gepauzeerd is. Dan druk je op de play-knop weer. Alles geprobeerd. Hij doet het niet meer. Waarom ga je het dan nu overtypen? Want dan kun je er toch niks mee. En stuur ik naar mijn vrouw, die heeft een eigen printer. Oh, en dan print zij het uit. Juist. Oh, dat is handig. Nou, en als dat ook niet gaat, dan stuur ik het aan mijn zoon. En die print het dan uit voordat hij hier naartoe komt. Oh, dat is wel goed over nagedacht. Dat werkt goed. Goed, nou, dan gaan we de volgende keer weer door. Ja, volgende week vrijdag. God, wat was er ook weer? Ik ben vergeten wat het was. Het is dan kerstavond, of niet? Ben ik volgens mij op pad voor de dino's. Dus maar mail even, dan doe ik, denk donderdag wat kan. Donderdag, ja, het is nu zo'n gekke week met kerst en zo. Dus misschien kunnen we dan een kerstverhaal doen. Een kerstverhaal, ja, dat lijkt me wel. Misschien leuk. Kun je dus de schepping of zo of zoiets doen. Of de schepping als kerstverhaal. Nee, sorry, het Jezusverhaal. Ja, dat is ooit lang geleden is dat ook iemand door iemand uit zijn duim gezogen. Ja, we hebben natuurlijk geen flauw idee hoe dat precies zat met die geboorte enzovoort. Of iets over kerstbomen kun je ook doen, hoe dat moet. Nou, dat we erbij een beetje bij op moeten houden, naar mijn idee. Okay. Jammer, maar het is leuk hoor. Ik heb die mensen nou, terwijl we hier fijn zaten te praten, we hebben die mensen daar achter het raam zo'n boompje opgericht. Met die lampjes erin. En dan moet ik er ook nog bij zeggen dat ik waarschijnlijk ook door mijn, hoe moet je dat zeggen, mijn familieachtergrond. Er was bij ons een hele sterke ideologie dat je nooit elektrische lichtjes in de kerstboom mocht hebben. Kaarsjes doen. Ja, dat het ook heel duidelijk in het Oude Testament staat. Geen elektrisch licht in de kerstboom. Moet echte kaarsjes in de kerstboom. Ja, super gevaarlijk. En ook toch? Dan niet gedraaide kaarsjes of gekleurde kaarsjes. Nee, hele nette witte kaarsjes. Ja, dat luistert heel nauw, want je weet die zakken die takjes geven en zo. Voordat je mijn Engelse oma, die was erg voor reusachtige kerstbomen. Die had altijd een reusachtige kerstboom. En mijn opa was er vast van overtuigd dat dat ding in de fik zou vliegen. En dat dan zijn hele huis zou afvikken. Dus naast die reusachtige kerstboom stond altijd een emmer met zand. Voor het geval de boel in de fik zou gaan. Dat vonden wij als kleinkinderen al zo fascinerend. Kijk, als kleinkind dacht je helemaal niet aan de mogelijkheid dat stomme ding in de fik zou kunnen gaan. Dus wij vonden onze opa eigenlijk wel een beetje een eigenaardige figuur. Was die ook misschien wel. Daar word je ook wel eens een beetje dol van die app.